Dit zijn de vingers. Dit is de hand. Dit is het polsgewricht. Hier zie je de bloedbanen, de zenuwbanen. Hier het ellebooggewricht. Gemaakt volgens mij van een stuk rioolbuis. En dat zet de mens wel op zijn plaats, denk ik. De bovenarm. En het kopbolgewricht. Mijn naam is Ad van Rijswijk. Ik ben lid van het gidsenteam. En we zijn hier op het Kunstenfestival in Aardenburg. Dit is de tweede editie. De editie 2019. De eerste editie was 2017, dus er is hier sprake van een biennale, oftewel elke 2 jaar vindt deze manifestatie plaats. U kunt hier nog terecht tot 18 augustus. Ja, 18 augustus is echt de laatste dag dat u hier terecht kunt. Er is vreselijk veel te zien. Er zijn 10 locaties in Aardenburg zelf. 2 locaties in Middelburg, België, met, mag ik zeggen, kunst van internationale allure. Dit is een voormalige ijzerwarenwinkel en een aantal jaren gesloten. En die is helemaal ingericht door een groep jonge kunstenaars, hele jonge kunstenaars zelfs. En die noemen zichzelf Troebel Nijntje. Dat is een hele duidelijke verwijzing naar Dick Bruna. En zij zijn geïnspireerd door stromingen als Dada en Fluxus. Die namen zullen u misschien niet zoveel zeggen, maar als ik de naam Wim T. Schippers, Fred Haché, Barend Servet en Chef van Oekel noem, dan weten zeker oudere kijkers waar ik het over heb. Dit is ontregelende kunst. Dit is kunst die je de werkelijkheid opnieuw wil laten ontdekken. Waar we nu naar kijken is werk van Idris van Zevenand. En die is heel duidelijk geïnspireerd door Wim T. Schippers. En dit zijn alledaagse, om niet te zeggen banale voorwerpen. En het is een project wat hij heeft gemaakt voor een tentoonstelling in Antwerpen. En dat project heet AARS. En het betekent Antwerp Artist Run School. AARS. Wat wij hier zien is een omgevallen lantaarnpaal. Gemaakt door het kunstcollectief, moet ik zeggen, de club. En niets is wat het lijkt, want ik denk dat je deze lantaarnpaal in je eentje kunt tillen, want hij is bijna helemaal gemaakt van papier-mâché. Maar weer bedoeld om je anders te laten kijken naar de werkelijkheid. Dit is een werk van Jolanda van Bakeland. En het is een collageachtige techniek. En het is gemaakt om op hout te lijken. En als je goed kijkt, dan is het dat ook. Dit werk is van Werner de Vos. En het is gemaakt van lucifers en sponsen. En ik kan er een heel theologisch verhaal bij ophangen. Volgens mij is dit het vagevuur. Het vagevuur. Bemand door Lucifer, oftewel de duivel. En de spons is bedoeld om je zonden langzaam weg te vegen. Maar dat is een hele eigen interpretatie. U moet zelf komen kijken. Dan kunt u uw eigen verhaal erop loslaten. Ook dit is Jolande Bakeland. Het heet Now, Soon, Ever, Later. En pikant detail, of gewoon opvallend detail misschien. Het zijn theedoeken van haar grootmoeder, die ze heeft beschilderd. Dit is werk van Robbie Blondbaard. En het is een klok zonder uurwerk, maar wel eentje waar je zelf de bordjes kunt verhangen. Nagelang je stemming kun je
de kunst veranderen. Dit werk heet En de rest is parkeerplaats. En als je goed naar de omgeving kijkt, dan ziet u waarom. Oké, dit is een werk van Henk Vis. Het heet De Architect. En dat heet het niet voor niks. De betekenis zit ook in de titel. Het ziet eruit als een houten beeld. Maar dat is het niet. Het is wel degelijk brons. En het weegt een paar duizend kilo, vandaar die sokkel. We zitten hier binnen in het gele huis. En wat we hier zien is het werk van 2 kunstenaressen. Namelijk de tekeningen van Ellie Strik. Hele verstilde tekeningen. En een werk van Anne-Veronique Janssens. En zij speelt altijd met licht en ruimte. En nagelang je invalshoek verwisselt, verandert ook het zicht op het werk. Je ziet telkens een ander werk. Wat je hier ziet is een werk van Stuart Ruby. Een Amerikaanse kunstenaar, maar wel met Nederlandse wortels. Want zijn moeder is een Nederlandse. Vandaar ook dat hij zegt dat hij beïnvloed is door Nijntje van Dick Bruna. Volgens een van mijn collega's, collega-gidsen moet ik zeggen, een arts, is dit echter een asbak met erin een half uitgespuugde long. Wat u erin ziet, het is aan u. Oké, wat wij hier zien is een werk van Zorro Feigl, een jonge Amsterdamse kunstenaar. In zijn werk probeert hij altijd beweging te vatten. En dat is hem in dit werk behoorlijk goed gelukt, denk ik. Het is een lint aan eigenlijk een soort robotarm. En het is zodanig gemaakt dat het slechts 1 keer in de heel veel tijd dezelfde beweging maakt. Hij maakt wel eens dezelfde beweging, maar er gaat zeker weken, zo niet maanden tussen liggen. Wat wel interessant is om te zeggen, is de arm zelf. Het is flexibel, het is oersterk en het is carbon. En heel veel mensen zitten ermee langs de waterkant, want het is een hengel. Dit is werk van Simon Masselijn, dat is een hele jonge Belgische beeldhouwer. Die trouwens wat zal ik zeggen, een stelletje vormt met Fran van Koppenollen die we zojuist hebben gezien. Dit is een heel mooi werk. Mensen zien erin een vogel, mensen zien erin een schildpad, mensen zien erin de kop van de Concorde. Ik zou zeggen, zie erin wat je wilt en geniet ervan. En wij zelf hadden het idee om hier binnen een pakketje veldboeketzaad te zaaien. Maar wij zijn bang dat als het een beetje warm wordt dat het verwelkt. Maar ik vind het een heel mooi ding dit.